thank you so much for being here with us. David, ik dank je zoveel dat je hier bent met Pastor ons. David La, welcome David in La. Holland again. Welkom in Nederland opnieuw. And welcome in House of Heroes. Welkom in House of Heroes. And we're excited you are here. We zijn zo enthousiast dat u hier bent. So shall we stand up on our feet and Laten we welcome gaan Pastor staan. La from Myanmar. En Pastor La, welkom heet uit Myanmar. Hallelujah. Halleluja. God is good. God is goed. God is good. God is goed. I just want to share. I got 40 minutes. Hallelujah. So I heb have to 40 use minuten. wisely. Dus die ga ik heel wijs besteden. The previous day, for me, is the very first day. De vorige dag was voor mij The echt first experience. een eerste ervaring. In half an hour, I don't know how to say. Dat ik een half uur niet wist hoe ik moest zeggen. The whole night I plan. I have so many scriptures and so many things to share. I planned it. De hele dienst had ik gepland. Ik had zoveel schriftgedeelten gepland. When I get on the platform that day, Toen ik op het podium kwam die dag, something is pressing me down. was er iets wat me naar beneden And I duwde. couldn't say anything. En ik kon niets meer zeggen. I couldn't say anything. Ik kon niets meer zeggen. And I blanked everything. And I En was blank. alles werd helemaal zwart en blank. Like, in my mind, I have nothing to say. In mijn gedachten was niets meer. Ik had niets meer om te zeggen. And after that, God said, hey, don't worry about anything. And forget about your preparation. En daarna zei God, maak je nergens zorgen om en vergeet je And voorbereiding. say what I asked you to say. En zeg wat ik jou vraag om te zeggen. That after, and after that, after he spoke to me, En daarna, nadat hij met me gesproken had. you know why our God is God of sense of humor. En weet je dat onze God zo'n geweldige humor heeft. Like he make me laugh. En hij maakte me echt aan het lachen. I don't know why he make me laugh. Ik weet niet waarom, maar hij maakte mij aan het lachen. Because Burmese culture, if you laugh in front of the people, Want in de cultuur in Burma, als je daar lacht voor de especially mensen, on the pulpit, in het bijzonder op het podium, that's not appropriate things. dat is geen gepast gedrag. But I laughed that day like crazy. Maar ik heb die dag echt heel gek gelachen. Not only Burmese people see it, the whole world. En niet alleen de mensen uit Burma hadden het gezien, maar de hele wereld. I was a little bit embarrassed about En ik was er eigenlijk een beetje beschaamd over. But after that, I feel so great. Maar daarna voelde ik me zo geweldig. I felt so great. Ik voelde me zo geweldig. And after that, I have no fear inside of me. En daarna had ik geen angst meer in mij. Let me tell you this. Laat me je dit vertellen. If you have fear and anxiety inside of you right now, you need Holy Spirit. Als er angst in je is op dit moment, heb je de Heilige Geest nodig. Just welcome Holy Spirit. En When Holy verwelkom de Spirit Heilige comes, Geest. Wil je dat de Heilige Geest komt? Holy Spirit De Heilige Geest will kick out all the fear inside of zal you. alle angst uit je schoppen. Hallelujah. You will be Halleluja. brave. Je zou moedig zijn. Hallelujah. Halleluja. Today I just want to share. Now I have to open the Bible. Oké, nu moeten we beginnen met het openen van I de don't want to Bijbel. miss the point today. Anders dan mis ik het. So I just want to see. I have to open now. Ik moet hem openen. I just want to share about. If you can see invisible, you can do impossible. Ik wil graag delen over hetgeen dat als jij het onzichtbare kan zien, kan je het onmogelijke doen. If you can see invisible, you can do impossible. Als je het onzichtbare kan zien, dan kan je het onmogelijke doen. It's very important, my brothers and sisters. Dat is heel belangrijk, mijn broers en zussen. I was born in Christian family. Ik was geboren in een christelijk And I gezin. grew up in a Christian family. En ik groeide op in dat christelijke gezin. I love God very much. Ik hou heel veel van God. But let me tell you this. Maar laat me je dit vertellen. We have no vision. We hebben geen visie. If God wants to bless you, Als God je wil zegenen. if God wants you to do something, He gives you vision first. En als God jou wil dat jij iets gaat doen, geeft hij je You eerst have een to see visie. the vision. Je moet de visie zien. You like
For example, now God is using me among the Burmese people. Bijvoorbeeld, God gebruikt mij nu onder de mensen van Burma. A lot of celebrities came to know Jesus Christ through our ministry. En heel veel mensen leren Jezus Christus kennen door onze bediening. So many businessmen, so many great businessmen came to know Jesus Christ. That's why I can go around the world. En zoveel grote zakenmannen hebben Jezus Christus leren kennen. Daarom kan ik de wereld 20 overgaan. years ago, Maar 20 jaar geleden I have a vision when I found Jesus Christ. had ik een visie toen ik Jezus I Christus have had a gevonden. vision. Ik had een visie. Even that time, I don't have any money. Zelfs toen had ik helemaal geen enkele geld. I'm broke that time. Ik was helemaal blut. But I have vision. Maar ik had een visie. Let me tell you this, all my brothers and En sisters. laat me je het vertellen, broers en zussen. Even though you don't have money, Ook al heb je geen if you geld. have vision, Als je een visie if you hebt. have vision, Als je een visie if you hebt. can see your future, Als je je toekomst kan you will zien. do great things. Dan zul je geweldige dingen doen. Hallelujah. Halleluja. You have to see. Je moet zien. That's why, as I said before, if you can see invisible, you can do impossible. Daarom zei ik het eerder. Als je het onzichtbare kan zien, kan je het onmogelijke doen. 20 years ago, En 20 jaar I geleden was broke. I don't have money. was ik blut. Ik had geen geld. But God gave me vision. Maar God gaf mij een visie. That vision was En die visie was celebrities sing, rockers and rappers and movie dat stars artiesten en rappers en businessmen filmsterren will en come to know zakenmannen Jesus Jezus Christ. Christus zouden leren kennen. Not only that now, Niet alleen, not only celebrities now, niet alleen de beroemdheden van nu, governors, maar ook de gouverneurs, mayors. burgemeesters. I've invited by vice presidents and mayor Ik ben and uitgenodigd door vicepresidenten, burgemeesters. recently financial minister minister van Financiën invite me to go and pray for nodigde her. mij uit om voor haar te bidden. Why? Waarom? Because of Jesus. Vanwege Jezus. If you are a believer, Als jij een gelovige bent, nothing is impossible. is niets onmogelijk. Let me encourage you. Laat me je bemoedigen. 20 years ago, 20 jaar geleden I have nothing. had ik niets. Now, Nu I have everything. heb ik alles. 25 years ago, 25 jaar geleden nobody likes me. vond niemand mij leuk. Like that time I'm a single. Toen was ik een I'm not alleenstaande. married yet. Now I'm right accent now. Wow, I'm happy now. 25 years ago, I was single. 25 jaar geleden was ik alleenstaand single. I approached some girl. En ik benaderde een They meisje. don't like me En ze vonden mij niet leuk. because I'm broke. You know, Want nobody ik was likes echt me. heel Of course. blut. But after I found Jesus, Maar dat ik Jezus vond, I chased one girl, ging ik achter één meisje aan. which is my wife now. Die nu mijn vrouw is. She's so beautiful. No, ze is she's zo still beautiful mooi. right now. Could En you ze is come here? steeds Could you heel come erg here? mooi. Kom Please, hier. please. That time I go near her En ik ging naar haar toe. and I said, "Do you love me? Ik zeg, hou je van mij? Are you crazy?" She Ben said, je gek, zegt zij. "Are you crazy?" Ben jij gek? I said, "I want to marry you." Ik zeg, ik wil met je trouwen. So I want to marry you. Yeah, you know the song. I said, "I want to marry you." Ik zeg, ik wil met je trouwen. She said, "I don't like you." Ze zegt, ik vind jou niet leuk. She didn't even smile, and En ze lachte niet eens. she didn't even think even a second. Ze dacht ineens een seconde over na. She said, "I don't like you." Ze zegt, ik vind jou niet leuk. And I went back home. En ik ging weer terug naar huis. I was crying before God. En ik huilde voor de Heer. Lord, she saw my appearance, but inside I'm a son of God. En Heer, ze zag hoe ik eruit zag, maar van binnen ben ik een zoon van God. I'm a child of God. Ik ben een kind van God. Lord, open her eyes Heer, open haar ogen. to see real things inside of Om de me. echte dingen in mij te zien. And after 1 month, En na 1 maand she gave me presents. gaf She's ze the mij een one. cadeautje. Hallelujah. Halleluja. She's the one who started it. I'm not. She started. En zij is toen begonnen. Ik was niet begonnen. She was. She said, David, Ze zei, I just David, want to give you some presents ik wil je een cadeautje on my geven. birthday. Op mijn verjaardag.
I was shocked. Oh, En ik was helemaal in shock. Papa, you did it again. Papa, u heeft het weer gedaan. You did it again? Hij heeft het weer gedaan. Yeah, he did. Dat He is echt touched zo. her life. Hij heeft haar leven aangeraakt. That day I know that she will be my wife. Die dag wist ik, zij wordt mijn vrouw. She will be my wife. Zij wordt mijn vrouw. Now we got 3 children. Nu hebben we 3 kinderen. You know, that time I was so black, and now a little bit white. Now I'm okay. En dan, in die tijd was ik zo donker. I'm inside donkerder white. Nu ben ik best licht. Outside brown, Ik yeah. ben aan de binnenkant wit en aan de buitenkant bruin. My wife, she's so white that time. En mijn vrouw was toen zo Now blank. she's a little bit brown because of me, you know, nu is ze after wat marriage, you know. bruiner door Mixed mij. blood, you know. Weet je wel, het bloed is vermengd. But anyway, you see, I can see. Maar ik kon echt zien She will be my wife one day. I can dat zij see. op een dag mijn vrouw zou worden. That's why I dare to speak to her. En daarom durfde ik met haar te spreken. Not like European girl, Burmese girl. Niet als Europese meisjes. They're Meisjes so uit quick Burma. to slap, you Ze zijn know. heel snel om One they get mad, klap te pow! geven als ze boos zijn. Not only one hand, sometimes, you know. Niet alleen één hand, soms 2 handen. But I saw it. I saw it. One day she will be my wife, Ik so zag dat ze I op een dare dag to zij speak to mijn her. vrouw zou worden. Ze durfde met haar te spreken. After 1 month, you know, God touched her life, and then, En na 1 maand oh raakte God haar my leven goodness. aan. En toen was het, oh. Now she loved me very much. Wherever I go, Nu wherever houdt ze I van go, me. I said, "Sometime, baby, Heel veel waar ik ook heen ga. you're so tired now, so leave home and you know, stay home and take a rest." She said, "No, I will go with you." En soms zeg ik, schat, je bent You zo see, moe. she blijf loved me maar very much. Now you thuis. see Ze zei, nee, ik ga met jou mee. Maar ze houdt heel veel van mij, zie je? how wonderful. Hoe geweldig How is dat? wonderful is that? Hoe geweldig That's is why dat? you have to see. Daarom moet je zien. 20 years ago, I saw a lot of people. Maar 20 jaar geleden zag ik heel Many veel people will come to know Jesus Christ through our ministry. Heel veel mensen Jezus Christus That time zouden I leren didn't kennen even door have a onze bediening. ministry, En ik had toen nog but niet I eens een bediening. saw my Maar ik ministry is zag pretty big. dat mijn bediening heel groot zou worden. But it's happening right now. En het gebeurt op dit moment. So let me read the scripture. Dus laten wij een schriftgedeelte lezen. Ephesians chapter 1. If you don't have Bible, that's fine. In God Efeze loves you hoofdstuk 1. still. Als je geen Bijbel bij je hebt, prima. God houdt nog steeds Halleluja. van je. Oh, Filippenzen hoofdstuk 1. Filippenzen hoofdstuk 1. No, Ephesians, yeah. Oh, toch I said Efeze. Ephesians and I opened Philippians. Sorry. Het is toch Efeze Sorry, 1. sometimes it's happened, you know. Soms gebeurt dat, yeah, sorry. yeah. Because Christians, you know, very especially pastors, Want christenen en de bijzondere voorgangers, they know how to pretend, you know, very well, you know. en ze kunnen net heel goed doen alsof. One day in Texas, En op een dag in Texas, one of the pastors he came from a birthday party. was een van de voorgangers die kwam van een verjaardagsfeestje. He drank wine a little bit, En hij had een beetje wijn gedronken. and he drank. En hij dronk dat. He drank, En hij dronk. and he took some leftover wine, En hij nam dat wijn mee wat over was. and he put it in his car, and he drive. En hij deed in zijn auto en hij reed. Because he drank, and so the car is not stable. En omdat hij echt een beetje gedronken had, was de auto niet stabiel. So police pull over, Dus de politie stopte hem. and police also, he's a church member of his. En de politieman was ook iemand die in zijn kerk zat. So police said, Dus de politieman zei, "Hello, pastor. hallo voorganger, What's wrong with you? wat is er mis? There's nothing wrong. Er is niets mis, zei hij. No, but the way you drive is not normal. Maar de manier waarop u rijdt is It's niet not normaal. right. Dat is niet goed. Are you drunk? Bent u dronken? No, I'm not. Zei hij, nee, dat ben ik niet. And he checked. There's a wine. En toen zag hij, hé, daar is wijn. Pastor, Voorganger, is there a wine? is dat wijn? He said, no, that's water. Ik zeg, nee, dat is water. Actually, why? He said, no, that's water. Hij zei, nee, dat is water. Police check. De politie checkte. That's why, pastor. Dat is wijn, And voorganger. pastor said, are you sure? En de voorganger zei, weet je het zeker? Man, Jesus did it again, Hij man. zei, oh, Jezus heeft het weer opnieuw gedaan. That's the way
Pastors are smart, you know. En weet je wel, zo slim zijn voorgangers. Okay, let me read it. En laten we het lezen. Ephesians chapter 1, verse 18. Efeze 1, vers 18. I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people. En ik bid dat de ogen van uw verstand en uw hart verlicht zullen worden, om te weten wat de hoop van zijn roeping is en wat de rijkdom is van de heerlijkheid van zijn erfenis in de heiligen. I pray that the eyes of your heart may be enlightened. Ik bid dat de ogen van je hart verlicht zullen worden. That's what I want to encourage you En daarmee wil ik today. je mee bemoedigen vandaag. You have to see the things that he really wants us to see. En je moet de dingen zien waarvan hij echt wil dat we die zien. I'm not talking about physical eyes, I'm talking about spiritual Ik spreek eyes. niet over fysieke ogen, maar over geestelijke ogen. You cannot see the things that God prepared for us. You cannot see the things that prepared for us with our physical En je eyes. kan de dingen niet zien die God heeft voorbereid voor ons met onze fysieke ogen. The divine things De goddelijke dingen that God prepared for die us, God heeft voorbereid voor ons, we cannot see with our physical die kunnen we eyes. niet zien met onze fysieke ogen. We need spiritual We hebben eyes. geestelijke ogen nodig. That's why God said to Abraham, Daarom zei God tegen Abraham: hey, Abram, as far as you can see, I will bless you. I will give you. Abraham, zover als je kan zien, zal ik je zegenen. Ik zal het je As geven. far as you can see, Zover als jij I kan zien. will bless you. Ik zal je daarmee zegenen. Which means if you cannot see En it, dat you will betekent- never get it. Als je dit kan zien, zal je het nooit hebben. To able to get it, you have to see it. En als je het wil ontvangen, dan moet je het kunnen That's zien. why we need to open our spiritual Daarom eyes moeten we onze geestelijke ogen openen. to get a real blessing from God. Om een We echte have to zegen van see. God te krijgen, moeten we het zien. Come on, brothers and sisters. Kom op, broers en zussen. If you can see invisible, you can do Als impossible. je het onzichtbare kan zien, kan je het onmogelijke doen. I didn't even finish my high school. Ik heb mijn middelbare school niet afgemaakt. In 1995, I'm about to go to foreign country. En in 1995 wil ik naar het buitenland gaan. My uncle came to my house Mijn oom kwam naar mijn and huis. said, Dave, now you're going to foreign country. Do you know how to speak English? Hij zegt, David, je gaat nu naar het buitenland toe. Weet je wel hoe je I Engels said, moet no, spreken? uncle. Ik zeg, nee, oom. So, okay, I will teach you. Hij zegt, oké, dan zal ik het je leren. And he said, say, how are you? Hij zegt, hoe gaat het? I said, how are you? Dus ik zei, hoe gaat And he het? said, if somebody come and ask you, how are you? You have to say, I fine, thank you, and you. En als hij zegt, als iemand aan je vraagt, moet je zeggen, het gaat goed, dank That's je, en all met I jou. know. That's all I know. En Even dat is het that enige wat ik wist. even to know that, to know by heart, I have to study 2 days. En om dat uit mijn hoofd te leren, moest ik 2 dagen studeren. In the mirror, I practice. You know, En ik how are oefende you? in I de fine, thank you, spiegel. and you. How are you? How I'm are fine, you? thank I you. fine, thank you, and I'm you. fine, thank you. How are you? That's all I know. Dat is het enige wat ik wist. That's all I know. Dat is het enige wat ik wist. One day, Op een dag I went to English church ging ik naar een Engelse kerk with my mom. My mom English is very good. Yeah. met mijn moeder. En het Engels van mijn moeder is heel goed. That day, the church pastor named Pastor Terry. En de voorganger heette Pastor Terry. His preaching was very good. En zijn preek was heel goed. He's running, jumping, Hij and rent, hij springt. people laughing. En mensen lachen. I don't understand anything. En ik snapte er niks van. So I was so embarrassed. Dus ik schaamde me echt. So I just pretend Dus people laugh, I laugh. ik deed net alsom. Als mensen gingen lachen, ging ik ook maar lachen. People yell, I yell. Als mensen riepen, ging ik ook maar roepen. I don't know, but one old woman is looking at me that time. Maar er was een oude vrouw die keek naar mij. Because she's looking for a partner, like to talk. Maar want ze zocht iemand om mee te praten. You know, not here. No, there's no old people here, but Er zijn geen oude mensen hier. you know, old people want to talk a lot. Want You know? oude mensen willen graag heel veel praten, weet je dat? After 70, 80 people, yeah. Na 70, 80 They talk a lot. They talk a lot. praat ze veel, heel veel. So that her name her name is Auntie Agnes. En zij heette Tante Agnes. She's a Singaporean.
En zij komt uit Singapore. Singaporean talk. Mensen uit Singapore die praten. I said, I just pretend. When people laugh, I laugh. Dus ik deed net alsof mensen lachen, lach ik ook mee. People cry, I pretend I cry. Toen mensen gingen huilen, deed ik net alsof ik ook ging huilen. She thought that I knew English very well. En dus zij dacht dat ik heel goed Engels kon And spreken. after service, she came to me. En na de dienst kwam ze naar me toe. Hello, are you Rhoda's son? En zei, hey, bent u My mom name is Rhoda. zoon van Rhoda? Are you Rhoda's son? Bent u de zoon van Rhoda? I said, yes. Ja. How are you? Hoe gaat het? You see, I know that. How En are die you? kende I said, ik. thank you, and you? En ik zeg, oh, fijn bedankt, hoe gaat het met u? And then she grabbed my hands. En toen nam ze mijn hand. And she go to a coffee shop. En ze ging naar de koffie. And she asked me so many questions. En ze stelde mij zoveel vragen. I guess that she said, oh, blah, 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 blah. I don't even know what she's talking Ik about. weet niet eens waar ze het over had. I know yes and no only. So I said, ken- yeah, no. Ik alleen ja no. en nee. Zo ja, ja. Yes. Ja. No. No. And she realized that I don't understand English. En toen realiseerde ze dat ik helemaal geen Engels verstond. That time, En op die dag my savior came, which is my mom. kwam mijn redder, dat is mijn moeder. And my mom came, En mijn moeder kwam. and Auntie Agnes En tante Agnes in the coffee shop. in die koffiewinkeltje. Auntie Agnes said, Zei tante Agnes. Rhoda, Rhoda. I thought David know English. He doesn't know anything. Ik dacht dat David Engels kon. Hij weet helemaal niets. I was so Ik embarrassed. schaamde me zo. That day I cried and I went home. Op die dag huilde ik. Ik ging naar huis. Lord, I was so embarrassed in Heer, that ik coffee schaamde shop. mij zo in die koffiewinkel. Lord, bless me. Heer, zegen mij. I want to understand English very well. Not only understand, one day I will preach in English. Ik wil Engels heel graag goed begrijpen. En ik wil op een dag in het Engels spreken. Now it's happening. Hallelujah. gebeurt nu. Hallelujah. God is so good, man. Want God is zo goed. God is so good. Hallelujah. God is zo goed. Halleluja. Let me tell you one thing. En laat me je iets vertellen. You have to see your future. Je moet je toekomst zien. In Bangkok, when I was in Bangkok, In Bangkok, toen ik in Bangkok was, I ministered some other churches. was ik aan het dienen in een paar andere kerken. Whenever I go to that church, En elke keer als ik naar die kerk ga, they sing that song. zingen ze dat lied. Open the eyes of my heart, Lord. Open de ogen van mijn hart, Heer. Do you know the song? Ken je dat lied? Open the eyes of my heart, I want to see you. Next year, they sing the same song. En het Open jaar the daarna eyes zongen of ze my weer het lied. heart, Lord. Open the eyes of my heart, I want to see. After 10 years, they Na keep 10 jaar singing that song. Open the eyes Blijf of ze dat lied nog steeds zingen. After 10 years, Na 10 jaar. I went back to that. Ging naar die kerk. They sing the same song. En ze zingen nog steeds hetzelfde Open the liedje. eye. So you haven't seen anything yet? Dus je hebt nog niks gezien? Come on, come on. They keep on singing that song. En ze bleven Open dit the maar zingen. eyes of my heart, Lord. They sing that song with Hetzelfde action. lied. Sometimes with action. Open soms met the actie. eyes of my heart. I want to see you. Ik wil u zien. 10 years already, they keep on singing that song. En ze zingen dat lied al 10 jaar. Their eyes are still blind. Open En the hun ogen eyes zijn of nog my steeds heart. dicht. I want to see you. Ik wil u I zien. want to see you. 40 years already. I want to 40 jaar nog see you. steeds. Jesus is coming soon. I want to Jezus komt snel, ik wil u see zien. you. Oh my goodness. Oh, mijn goedheid. Second Peter chapter 1. In 2 Petrus hoofdstuk 1. Oh Lord, my God. Second Peter chapter 1 verse 3. 2 Petrus hoofdstuk 1 vers 3. His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. In met zijn goddelijke kracht heeft ons alles geschonken wat we nodig hebben
om te leven in de kennis van hem die ons geroepen heeft door zijn heerlijkheid en zijn So deugd. many Christians, they are begging to God, Lord, bless me, bless me, Zoveel bless me, christenen bless spreken, me, Heer, bless zegen me, mij, bless zegen me. mij, zegen mij. Oh, give me, give me, mij, give geef me, mij, give geef me. mij. No, Nee. wrong prayer. Fout gebed. Pray, Lord, open my eyes to see the things God already Open given mijn us. hart om de ogen te zien wat u me al gegeven heeft. Hey, shalaba. The Bible said The Bible divine says- His divine power has given us Dat everything zijn we need. goddelijke kracht ons alles gegeven heeft wat wij nodig hebben. He has already given us Hij heeft ons alles al gegeven. health. Yes, Oh. divine health already Zijn given goddelijke us. kracht heeft hij alles al gegeven. Hey, divine health and divine healing, big difference. Weet je wel, goddelijke hulp. Divine goddelijke healing is genezing. for unbeliever. Goddelijke genezing. Divine health is for child of Goddelijke God. genezing is voor ongelovigen. Goddelijke gezondheid Hello, is voor hello. gelovigen. Let me say it again. Let me me say it nog een again. keer zeggen. Divine healing and divine health is big difference. Goddelijke genezing en goddelijke Divine gezondheid healing. is een groot verschil. Goddelijke genezing For is voor non-believers. een ongelovige. Divine health Goddelijke gezondheid, is for believers. dat is voor gelovigen. Jesus Christ is your healer. Jezus Christus is je genezer. If you accept Jesus Christ as your personal savior, Als je Jezus Christus accepteert als je you don't need persoonlijke healing verlosser, anymore. heb je geen genezing meer nodig. You have divine health. Dan heb je goddelijke gezondheid. You already, Dan heb je al. by His stripes, you are healed. Want door zijn striemen bent u genezen. All you have to do is, if you want divine health, Alles wat je moet doen is als je goddelijke gezondheid wil, every morning, elke ochtend. be careful what you say. Wees dan voorzichtig met wat je Every uitspreekt. morning, Elke ochtend. confess. Beleid. Thank you for your divine health. Dank u voor je goddelijke gezondheid. Thank you, Lord. Dank u, Heer. Thank you for your health. voor They de are gezondheid. new every morning. Want ze zijn nieuw elke ochtend. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. One more time. They are new every morning. Halapa. New every morning. Great is thy. They are new every morning. Het is nieuw elke ochtend. Oh Lord, great is thy faithful. Shalabasi. Divine health. Goddelijke gezondheid. You must know who you are in Christ. Je moet weten wie je You bent in must know Christus. who you are. Je moet weten wie je bent. Don't just, Lord, if you don't know who you are, you will say, Lord, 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 heal me, Lord, heal me, Als je niet Lord. weet wie je bent, No, dan zeg je, Heer, Heer, He genees has mij. already given, He has already given Hij heeft het al gegeven. divine health. Goddelijke Just gezondheid. take it by faith. En Walk by pak het faith, in geloof. not by sight. En wandel in Walk by geloof. faith, not En by niet in sight. aanzien. You are a child of Je God. bent een kind van God. Hallelujah. Halleluja. You must know who you are. En je moet weten wie je bent. You are a representative of Christ. Je bent een representant Wherever van you go, Christus. when you see the sick En waar je people, heen gaat, als je de like zieken ziet. one you see those who are sick, just lay hands and pray. als That's je de it. zieken ziet, Lay leg de hands and handen say op en free bid in voor ze. Jesus' name. En zeg Free vrij in in Jesus' Jezus' name. naam. One day free, and als they ze will vrij amaze zijn, and they will come and ask you, hey, what happened? What happened? Hey, you have power, man. There's Jij no hebt power. kracht. That's Dat Jesus' is geen name. kracht, That's dat is Jesus' Jezus. name. If Dat you is de want, naam van believe Jezus. it. En als je Believe dat wil, Him. geloof That's het all. dan. Dat is alles. You don't need a miracle. You are miracle Je hebt makers. geen wonder nodig. Je bent zelf een wondermaker. Because Jesus Christ is in you. Want Jezus Christus woont in jou. Don't underestimate yourself. Onderschat jezelf niet. Do not underestimate yourself. Onderschat jezelf You are a niet. child of Je God. bent een kind van God. You are a child of Je God. bent een kind van God.
Hallelujah. Halleluja. From this day on, Want vanaf change deze your dag language. Verander je taal. Change your language. Verander je taal. Oh, I'm depressed. I'm ik ben sad. depressief, I'm ik ben lonely. ziek, ik ben I'm alleen, poor. ik ben Change arm. your language Verander je taal. and speak positive. En spreek positief. Stop talking negative and Stop start met talking negatief praten. positive. En ga positief praten. Because nothing is Want er impossible is with niets my onmogelijk heavenly met God. mijn hemelse God. Come on. Kom op. My wife always said, Mijn vrouw don't zegt shout altijd, when you preach. Don't shout. schreeuw niet als je spreekt. But I couldn't control. I cannot ik kan het control niet myself inhouden. Ik kan now. mezelf niet inhouden. Whoa, whoa. And Burmese culture, you cannot do like this on En the in de pulpit. cultuur in Burma kan ik dit niet doen op het podium. One day preach, I will show you one, people preach. Op een dag zal ik je laten zien hoe mensen spreken. Good morning, brothers and sisters. Goedemorgen, broeders en zusters. Our God is Almighty God. Onze God is een almachtige God. What a mighty God we Wat serve. een machtige God dienen wij. They don't even move. Ze bewegen niet eens. Say amen. Zeg amen. Glory be to God. Hallelujah. Glorie zij aan God, halleluja. That's the way they preach. En zo spreken zij. That's why denomination leaders, they hate me very much. Daarom haten denominatieleiders Because mij I'm zo. preaching, I'm walking and Want dancing. ik loop en ik dans en ik ga het podium over. Because Want that song, I like it very much. Ik hou van het lied. There is freedom. And the spirit of the Lord is freedom. Woo! You know why I'm so happy? Because I see my future. I see my future. Omdat ik mijn toekomst zie. Whoa! Woo! I forgot everything now, my goodness. Ik heb alles vergeten. Where's that song? Waar is het lied? Brother, I love you so much, man. Ik hou van jou. The way you smile is enough for me. De manier Yes, waarop je yes, lacht is al genoeg. It's so, I don't know. God will use you, man. God zal je gebruiken, man. Sorry. I interrupt Ik onderbreek het even. your service, but Jullie dienst. let me prophesy something. Laten we iets profiteren. God will use you, God zal je and God will gebruiken. take you nation to nation. En God zal je naar land brengen. And I see you En ik cross zie. the sea. You cross the Je sea. gaat over de zee. Nation to nation, God will Je gaat van God will land send naar you land. nation to nation En God gaat je naar de landen for sturen. the glory of God. Voor de glorie van Prepare God. for it, prepare for it, prepare En for maak it. je This klaar, is a en time maak for je klaar. preparation. Want This is a tijd time for preparation. Dit is een tijd Hey! van voorbereiding. Shekaraba. Ooh, Shebaba. Lord, please don't do it. Let me finish. Heer, Let me laat me finish. alsjeblieft even eindigen. No. Shoo, Shedaba Kiribo Sediri Yamaba. Good. Okay. I am. Oké. Ooh, Shebaba. What am I going to say now? What am I? Wat ga ik nou weer zeggen? Hold on. 8 minutes left. Oh, Nog 8 minuten. Shay. Wait, what is that? What is that? Okay. What did I say just now? Okay. I got it. Yeah, sorry? There is free! Er is Yeah! vrijheid. Hallelujah. I see my future, man. Ik zie mijn toekomst. Future bright and shine. Helder schijnend. That's why you don't have to worry about tomorrow. Daarom hoef je geen zorgen te maken over morgen. Because he lives, Omdat hij leeft. I can face. Because brother, can you sing? Can you play? Fear is gone. Sorry. You can play whatever you want. Je mag spelen wat je wil. Because I know He holds the future
is worth the living just because he lives. One more time, brothers and Nog een sisters. keer, broers en zusters. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. And life is worth, and life is worth the living just because he lives. Hallelujah. Hallelujah. Halleluja. Let me conclude. Laten we afsluiten. Let me conclude my sermon Laten we mijn preek afsluiten. with one story. Met één verhaal. Genesis chapter 21. En Genesis hoofdstuk 21. Oh, my brothers and sisters, God has given you what you need. Mijn broers en zusters, God heeft u gegeven wat u God has nodig heeft. given you. God heeft u gegeven. You see, the Bible said, Weet je, de Bijbel zegt, my God shall supply all my need according to his riches and glory through Christ dat God Jesus. en al mijn noden zal voorzien naar zijn rijkdom in You Christus said Jezus. you have Jesus, you have In everything. Jezus heb je alles. All you have to do is confess. Alles wat je moet doen is belijden. Believe. Geloven. Believe. You have to believe first Je moet eerst geloven and speak it out by faith. en dan het in geloven It will uitspreken. become. En het zal zo worden. When you speak Als je spreekt it by faith, en als je spreekt in geloof, people might tell you, zullen mensen misschien zeggen, are you crazy? ben je gek? Are you crazy? Ben jij gek? Impossible. Onmogelijk. Let me tell you this, nothing is impossible with En laat God. me dit vertellen, niets is onmogelijk met God. Hallelujah. Genesis chapter 21, verse, I just want to read from 8. From 8. Genesis hoofdstuk 21 vanaf vers 8. The child grew and was weaned, and on the day Isaac was weaned, Abraham held a great feast. Het kind werd groot en werd van de borst genomen. Op de dag dat Isaac van de borst af was, richtte Abraham een grote maaltijd aan. But Sarah saw that the son whom Hagar the Egyptian had born to Abraham was mocking. En Sarah zag dat de zoon die Hagar, de Egyptische Abraham gebaard had, aan het spotlachen was. And she said to Abraham, get rid of that slave woman and her son, for that woman's son will never share in the inheritance with my son Isaac. En toen zei zij tegen Abraham, jaag deze slavin en haar zoon weg, want de zoon van deze slavin zal niet met mijn zoon, met Isaac, erven. The matter distressed Abraham greatly because it concerned his son. Deze woorden waren volstrekt kwalijk in de ogen van Abraham vanwege zijn zoon. But God said to him, do not be so distressed about the boy and your slave woman. Maar God zei tegen Abraham, laat de zaak met betrekking tot de jongen en uw slavin niet kwalijk zijn in uw ogen. Listen to whatever Sarah tells you. Luister naar alles wat Sarah tegen u zegt. Because it is through Isaac that your offspring will be. What is that? What is that? Reckoned. Reckoned. Yeah, reckoned. Reckoned. Sorry. Yeah, will Want be alleen reckoned. het nageslacht van Isaac zal uw nageslacht genoemd worden. I will make the son of the slave into a nation also, because he is your offspring. Maar ik zal ook de zoon van deze slavin tot een volk maken, want hij is uw nageslacht. See. Zie, Oh my goodness. Oh my God is so goodness. good. God is so good. God is zo goed. Early the next morning, Vroeg de volgende ochtend, Abraham took some food weg en dwaalde to Beersheba. Beersheba. When remember that, notice that Beersheba, En let op dat Beersheba, desert of Beersheba. in de woestijn van Beersheba. When the water in the skin was gone, she put the boy under one of the bushes. Toen het water uit de zak op was, wierp zij het kind onder een van de struiken. Then she went off and sat down about a bowshot away. Want ze ging op een afstand zitten, zo ver als men met een boog kan schieten. For she thought, I cannot watch the boy die. Want ze zei, ik kan het kind niet zien sterven. And as she sat there, she began to sob. En toen ze daar zat, begon ze luid te huilen.
I don't want because the time is very short. So, but I just want to tell you you know the story. You know the story. They cannot be together. Isaac and Want je Ishmael. kent het verhaal. So, Isaac en Ismaël kunnen niet samen gaan. so Sarah said, kick them out away from Dus me. Sarah zegt, doe hun weg. Isaac, he is the only one En who Isaac will is de get enige inheritance. die de erfenis zal ontvangen. So God said the same thing. Listen to your wife. En God zei hetzelfde, luister naar Do je what vrouw. whatever she asks you to do, do it. En wat ze jou vraagt om te doen, doe dat. So finally, Abraham, he sent away. Dus Abraham stuurde haar weg. So when they reached to desert of Beersheba, Toen ze naar de woestijn van Beersheba kwamen, the water's gone. was het water op. The water was gone. Het water was op. So you see, in the desert, there's Zie, no water. in de woestijn, er is geen water. There's no way to live. Er is geen manier om daar te leven. So she know that En dat wist zij. Ishmael gonna die. En Ismaël zal sterven. She keep away Ze legde op een afstand and she start crying. en ze begon te huilen. And the boy was crying too. En de jongen was ook aan het huilen. Listen. Luister. God heard the boy crying. God hoorde die jongen And huilen. the angels of God called to Hagar from heaven and said to her, En de engel kwam uit de hemel en what zei is tegen the matter, Hagar, Hagar? wat is aan de hand, Hagar? Do not be afraid. Wees niet bang. Do not be afraid. Wees niet bang. Why the angel said, do not be En afraid? waarom zei de engel, wees Let niet me tell you bang? this. If you cannot see the thing that God's prepared for you, if you don't see it, you will be afraid. Want ik wil je zeggen, als je de dingen niet kan zien die That's God voor why je God voorbereid said, heeft, don't zal be je bang afraid. zijn. Daarom zegt God, wees niet bang. Don't be afraid. Wees niet bang. God has heard the boy crying as he lie there. God heeft de jongen horen roepen terwijl As hij he daar lag. lies there. Terwijl hij daar lag. Lift the boy up and take him by the hands, for I will make him into a great nation. En neem de jongen op, neem hem bij zijn hand, want ik zal hem tot een groot volk Verse maken. 19, listen, verse Vers 19. 19, luister goed. Verse 19, that's very important verse. Vers 19, heel belangrijk vers. Then God opened her eyes, Toen opende God haar and ogen, she saw a well of water. zodat zij een Let waterput me zag. tell you this, all my brothers and sisters, En laten we zeggen, Beersheba, the desert of Beersheba de means, woestijn van Beersheba the meaning of betekent, Beersheba is a well of seven. en daar, de betekenis Well van of het woord seven, is, there's so is- many is een wells bron van right zeven. Er zijn beside zoveel bronnen. Hagar, Er but zijn she zoveel cannot bronnen naast see Hagar, it. maar ze kan het niet zien. She cannot see Ze it kon het niet zien, because she doesn't have spiritual want ze had eyes. haar geestelijke ogen niet open. You see, God has prepared for En them weet je, God had voorbereid not voor only hen. one well, seven Niet één wells. bron, maar 7 Seven bronnen. wells. 7 bronnen. That's why he said, God opened her eyes, not open the well. En daarom zei God, open haar ogen. Hij opende niet de waterput. God has already given you God heeft right het u beside gegeven. you. Naast je. Right beside you. Naast je. Financial blessing. Financiële zegen. Hallelujah. Halleluja. Whatever you need, En wat God je has nodig already heeft. prepared for you God on heeft the het al voorbereid op table. de tafel. But you have to see Maar it. je moet het zien. Hagar cannot see it. That's why God never opened the well. God opened her kon het niet eyes. zien en God heeft nooit de put Then geopend, she maar heeft saw haar the ogen well. geopend. Zodat zij die waterput zag. So many Er wells zijn zoveel right bronnen en beside waterputten her. naast Hagar. Notice that, all my brothers and En zie je sisters. ook, broers en zussen, The same thing today. is dat hetzelfde vandaag plaatsvindt. The Bible said, my God Bijbel shall zegt, supply all my need. God Your zal God voorzien shall in al supply mijn all nood. your Hij need voorzien in al according jouw to his noden. riches and glory. Volgens zijn By rijkdom en Christ glorie. Jesus, In he has Christus already Jezus given heeft hij you volledig through alles Christ gegeven. Jesus. Alles. Hallelujah. Halleluja. All you have to do En alles wat je moet doen, is ask now. is vragen. Lord, Heer, open my eyes open mijn ogen. to see Om te zien the plan Het that plan. God you make for me for the future. dat God voor mij heeft voor de toekomst. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. You know what I En see weet je wat ik zie? in the future? In de toekomst? Now a lot of foreigners, a lot of
so many people going to Nigeria. Nu gaan zoveel buitenlanders naar Because there are Nigeria. so mega church and there's a big church and not only that, there's so many Omdat miracles. er een grote It's kerk is en happening in zoveel wonderen vinden Nigeria. plaats in Nigeria. And God told me God one vertelde day, mij dat op een dag, one day, op een dag, thousand, millions zullen people duizenden will go to miljoenen Burma. zullen komen naar Burma. In that dream, you are there, Pastor. You are there. voorganger, You je are bent there, daarbij. Pastor. Oh, Shabbat. bent daarbij. Hey, you have to bless your pastor. En je moet je voorganger You are zegenen. so blessed to having zijn that zo kind of gezegend om pastor. zo'n voorganger He's te a hebben. man of God. Hij is een man Support van him, God. love Steun him, hem, and hou bless van hem, en him. zegen hem. Don't gossip about him. Roddel Bless over hem, him. zegen hem. Bless. Zegen. You will be blessed. En jij wordt gezegend. Hallelujah. Halleluja. From this day on, En vanaf deze dag hey, your blessing is not far away from you. is jouw zegen niet ver van Right. jou. Het is, Hagar's right here, Hagar is and precies the well hier. is right there. En de bron is daar. But she couldn't see. Maar ze kon het niet zien. She said, Lord, Ze Heer, have mercy heb on genade me. met mij. But the well is right there, Maar de right, bron right is daar. beside Het is her. precies naast haar. Just open her eyes. Open haar ogen. And she said, wow. En zegt, wauw. And see, if you don't see anything, you say, En als je wow. niks ziet, zeg je, wauw. And then pray, Lord, open my eyes. En dan bidt de Heer, open mijn ogen. And when he opened your eyes, you say, wow. En terwijl hij je ogen opent, zeg je, Wow. wauw. Wow. Wauw. 2019 is not, En Lord, 2019 bless is me. van, No, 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 oh, Heer, no. zegen Wow. mij. Wow year. Wow year is Een wauw year voor 2019. 2019. Hallelujah. Halleluja. I'm finished now. Ik ga eindigen. Hallelujah. Hallelujah. Let me sing one song. Laat me één lied zingen. Yeah, pray. Let me sing one song. I just want Laat to me sing. een I lied just want to zingen. sing. Ik wil graag wat Hallelujah. I zingen. just want to bless these people Ik wil deze mensen zegenen. through my song. Hey, listen. Luister. What did I preach today? Wat heb ik About vandaag gesproken? see. Over het zien. That's it. See. Dat is het zien. If you cannot see it, Als je niet kan zien, don't sad. Don't discourage. en wees dan niet ontmoedigd. Your papa Je loves papa you so much. houdt zoveel van jou. All you have to say is, Papa, Alles wat je moet zeggen is, papa, open my eyes. I want to see. I Open want to mijn see. ogen, I ik want wil to het see. zien, I ik want wil to het zien, see. ik wil het zien. Open my eyes. Open my eyes. mijn I ogen. cannot open my eye by myself, but Ik kan you are mijn the one ogen who niet can. openen bij Hey, mezelf. open my Ik kunt het. eyes. open mijn ogen. He will open your eyes to see. En daar staan je ogen open om te zien. Last 20 years ago, En 20 jaar geleden nobody knows me. kende niemand mij. But now, Maar nu, especially in Burma, helemaal in Burma, when I go there, als ik er naartoe ga, I cannot go alone kan ik niet alleen gaan. because so many selfie on the road. So, Want Pastor, zoveel mensen zeggen, oh, ik wil een selfie nemen onderweg. everybody knows me now. Want iedereen kent mij. Everybody knows me. Iedereen kent mij. Now I'm like celebrities. My goodness. Nu ben ik zelf een soort 20 beroemdheid. years ago, nobody knows En me. 20 jaar geleden Nobody kende niemand mij. But now, Maar nu, God is so good. God is zo goed. What I've tried to tell you is, so Wat ik je heb proberen te vertellen is if dit. God can use me, Als God mij kan gebruiken, God can use everybody. kan God iedereen gebruiken. If God can use me, Als God jou God kan can gebruiken, use everybody. kan God iedereen gebruiken. All you have to do is Alles wat je moet doen, believe is it, geloven. believe it, Geloven. change your language, Verander je taal. change your language. Verander je taal. Don't say negative things. Zeg geen negatieve Be dingen. positive. Talk to your positief. neighbor, please. Talk to your neighbor. Be Zeg je positive. buurman, wees positief. Be Zeg tegen je positive. buurman, wees positief. Hallelujah. Halleluja. 2019 is year of 2019 is het jaar van wow. wauw. Sheba sekiriamaba. Thank you, Lord. Dank u Heer. Hallelujah. Shall you all stand up? Laten we allemaal gaan staan. Let's sing one song with me. En laten we één lied zingen met mij. Hallelujah. What song should I sing? Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations rise
rise to give honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. Universe will sing hallelujah to you, our King. Holy, holy are you, Lord. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations rise to give, yes, Lord, honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. All the heaven shout your praise. Beautiful is our God. Universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. Universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens, sing it. Beautiful universe, hallelujah to you, our King. One more time, all the heavens shout